Het project She Blooms vindt dat ieder meisje een positieve, gezonde en veilige seksuele ontwikkeling verdient. Tessa Kusters uit Zomerheide zet zich in voor She Blooms. Tessa wil door middel van crowdfunding geld ophalen voor het project. Tessa, jij bent oprichter van het project She Blooms. Kun je me uitleggen wat dit project inhoudt? Nou, in het heel kort, wat wij doen is dat wij eigenlijk willen dat moeders en dochters meer met elkaar communiceren over vrouwelijke seksualiteit en de menstruatie. En dat doen we voornamelijk in Zuid-Afrika, maar er zit ook een link naar Nederland, omdat we ook geloven, denken dat in Nederland daar ook nog wel meer over gesproken mag worden. Eigenlijk een beetje taboe doorbreken, om uiteindelijk de seksuele gezondheid te verbeteren van tienermeisjes en vrouwen in het algemeen. Ja, en dat willen jullie doen door middel van een zeep, toch? Yes. Het heet nu nog de menstruatiezeep. Het is misschien niet zo'n heel sexy naam, maar het is een zeep. En eigenlijk is de zeep vooral een middel. Het is een gesprekstarter om het gesprek ook eigenlijk op gang te brengen. Dus het is een gesprekstarter om mensen meer te laten communiceren. En daarom is de menstruatiezeep. En het leuke van die zeep is dat het ook echt gerelateerd zijn aan de menstruatie, want we hebben 3 verschillende zeepen, nu in ieder geval ook. En eentje tegen vermoeidheid, eentje tegen krampen en eentje tegen stemmingswisselingen. Dus dat zijn allemaal menstruatieklachten die je kunt hebben als vrouw. Ja, want hoe zit het dan in Afrika? Want ik zelf ben bijvoorbeeld, kom uit een milieu waar het wel normaal is om over te praten. En hoe gaat het daar dan? Wat wij merken is dat het, omdat seksualiteit, eigenlijk de problematiek omtrent seksualiteit is in Zuid-Afrika best wel groot. Vooral voor tienermeisjes, want er zijn gewoon veel gevaren. HIV is heel veel meisjes worden besmet met HIV per jaar en ook tienerzwangerschappen komen heel veel voor. Waardoor de seksualiteit een negatief daglicht eigenlijk is komen staan. En daardoor vinden moeders het lastig om het gesprek eigenlijk aan te gaan. Want wordt het vaak gezegd van, oké, word maar niet zwanger bijvoorbeeld. Hè, dus dan wordt het alleen maar dat. En dan wordt er verder niet over gesproken. Omdat ze ook bang zijn dat als ze het uitgebreid bespreken, dat die meisjes ook sneller met seks beginnen. Dus dan wordt er maar liever niet over gesproken dan wel. Dus als ik het goed begrijp, willen jullie taboes doorbreken? Ja, we willen taboes doorbreken en dat willen we zowel in Nederland als in Zuid-Afrika doen. En we willen dus ook de seksuele gezondheid verbeteren. Dus eigenlijk is het een soort van en taboe doorbrekend en seksuele voorlichting in één. Zodat elk meisje en elke vrouw gewoon een gezonde en eigenlijk ook een positieve seksuele ontwikkeling doormaakt. Ja. Zowel eigenlijk in Nederland als in Zuid-Afrika. Ja. Yeah. En jullie pakken dit aan door middel van een zeep, heb ik begrepen. Eigenlijk kun je het zo zien dat ik ben eigenlijk gestart van, ik wil heel graag dat het liefst dat het zelfvoorzienend kan zijn. Dus dat we zo min mogelijk afhankelijk zijn van subsidies en dat soort dingen. Ik heb tegenwoordig een mooie naam voor, social enterprise. Dan ben je niet echt een bedrijf. Of je bent eigenlijk wel een bedrijf, maar het zit een beetje tussen bedrijf en stichting in. Dus je doet iets goed, maar je mag er ook geld mee verdienen om het ook te kunnen doen. En daar is die zeep eigenlijk bij gekomen. Omdat wat we wilden, ook voor de moeders daar, is hoe ga je nou het gesprek echt makkelijker aan? En wij dachten, het is wel mooi om het dus ook echt te vieren. Dus het is eigenlijk een nieuw ritueel om te vieren dat je vrouw bent. En daar hoort wel een cadeautje bij, vonden wij. En in samenwerking met die vrouwen daar is het eigenlijk tot zeep gekomen. Want vrouwen daar gebruiken heel veel zeep. In elk huishouden vind je een blok zeep, ook letterlijk. En daar is het eigenlijk gekomen omdat de moeders ook vinden van, onze taak is om te zorgen voor. Dus wij vonden dat in dat stuk heel mooi passen. Dus het is een stukje eigenlijk verwennerij voor jezelf tijdens de menstruatie. Want het is geen zeep voor inwendig gebruik. Dus het is niet om je vagina zelf te wassen, maar gewoon voor je lichaam te wassen. En het mooie van die zeep is dus dat het ook een cadeautje is dus voor daar, tussen moeder en dochter. Maar dat ook mensen in Nederland de zeep kunnen kopen. Daar iets meer voor betalen, zodat ze ook het project steunen in Zuid-Afrika. Ja. Dus dan is het, als het goed is, is dan de cirkel rond. En dan vind ik het leuke dat de zeep hier, er zit ook een stukje, we zijn nu bezig met de verpakking dan te ontwikkelen. En dat daar ook een stukje educatie zit er in de verpakking. Dus de zeep is ook echt een gespreksstarter. Om op het gesprek op gang te brengen. Ja. En als nou vrouwen dit hebben gehoord en die willen lekker genieten van zo'n zeepje, hoe kunnen ze daar dan aankomen? Ja, we zijn nu dus nog bezig met de crowdfunding. Die loopt tot 12 maart. Dus via onze crowdfunding site kun je die kopen. En dan is het eigenlijk een voorverkoop. Dus dan koop je nu een zeepje en dan krijg je hem in augustus. Het idee dus ook van de crowdfunding is een soort van voorverkoop, zodat het ook echt de zeep in productie kan.
En dan ga ik naar Afrika om dat allemaal te regelen. En dan kom ik terug. En dan heb ik als het goed is een mooie zeven bij me. Als je het niet voor die tijd hebt, maar wel daarna nog wil. Dan waarschijnlijk komt er een webshop. Of gaan er in winkels verkocht worden. Daar gaat ook allemaal uitgezocht worden de komende maanden. Wat het beste werkt.